De COVID-steun aan personen die hiervoor in aanmerking komen, wordt niet met terugwerkende kracht uitbetaald, zegt minister Reshma Kuldeep Singh van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken. Ze reageerde gisteren op vragen van journalisten voor aanvang van de wekelijkse Raad van Ministers. We zijn begonnen met registratie in februari, dus u gaat vanaf februari ontvangen. En als u in februari niet heeft geregistreerd en u heeft in maart geregistreerd, gaat u niet over februari ontvangen. U gaat ontvangen vanaf de periode dat u heeft geregistreerd. De uitbetaling van de financiële steun is deze week begonnen. Er zijn vanaf februari twee rondes geweest, waarbij personen zich opnieuw konden registreren. Kuldeep Singh zegt dat het registratiebestand van de vorige regering nogal vervuild was. Het ging toen om bijna 10.000 geregistreerden. Nou, er zaten ambtenaren ertussen, er zaten ondernemers ertussen, er zaten mensen die in bedrijven werkten ertussen. Dus het was onmogelijk en het is echt een bestand voor werklozen, mensen met minder inkomen, voor kleine zelfstandigen wiens bedrijf niet meer open kan gaan of die minder inkomen hebben. En voor grote bedrijven die verlies hebben geleden, maar daar is dan minister van Financiën en Belasting daarvoor belast, daar is niet arbeid ervoor belast. Maar in dit bestand hebben we ook ambtenaren gehad. We hebben ook mensen gehad die twee keer hebben geregistreerd met twee verschillende, met hetzelfde ID-kaart bijvoorbeeld. Minister Reshma Kuldeep Singh van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken. De bewindsvrouw zegt dat er naar schatting tot nu toe al 1000 mensen zijn uitbetaald. Het gaat om een financiële steun van 1500 SAD.